Oké. Lie down. Nou, het belangrijkste commando, lie down. Allerbelangrijkste is dit commando, lie down. Onder alle omstandigheden moeten ze daarop lie down. Nou, dit is Sam. Sam is, wordt in september, wordt deze maand 2 jaar. Het is september. Hij is sinds begin april bij mij. Het is een hond van Borderline Collie. Dat is een vereniging die borders herplaatst en opvangt in Frankrijk, België, Nederland en sinds kort ook in Zwitserland. Ik ben voor de vereniging vertegenwoordiger hier in Nederland, als enigste op het moment. Dus ik ben helemaal verantwoordelijk voor de Nederlandse gang van zaken. Lie down. Wat je in eerste instantie wilt is dat ze afstand houden van je, lie down, van je schapen. En daarvoor gebruiken wij ons lichaam. Lie down. Ik vang honden voor de vereniging op die getraind moeten worden bij de schapen. En dit is dus één van deze honden. Op het moment heb ik er 3 zitten en die train ik dan samen met mijn eigen honden hier bij de schapen. En dan hopen we... Sam is dus net de enige hond hier. Nee, ze zijn niet de enige honden. Ik heb er op het moment 12. 11 border collies en een mechelaar lopen. Ja. Dat is net niks. Nee, dat is een hele hoop werk, maar heel leuk om te doen. Schapen zijn vervelend vandaag, die willen alleen maar de verkeerde kant op. Waarom deze hond bij mij past? Ja, ik denk een beetje ook, ik ben van mezelf ook best wel heel, nou druk wil ik niet zeggen, maar altijd bezig. Ik kan heel slecht stilzitten. Nou, dat is ook typisch iets voor deze honden. Deze honden moeten gewoon wat doen, moeten werken, moeten... Ja, en dat hoeft niet per se schapendrijven te zijn. Het mag ook behendigheid, flyball. Als ze maar iets te doen hebben waarbij ze met de hersenen kunnen werken. Waarom die liefde voor dieren? Ik denk, het is met de paplepel ingegoten. Ik kan me niet anders herinneren of wij hebben thuis dieren gehad. Als ik weg ben, als ik een keer wegga, en dat is dus bijvoorbeeld naar een wedstrijd of is sociaal iets, dan zit ik eigenlijk op hete kolen. Zo van, nou, ik moet eigenlijk weer naar huis. En dan ben ik daar even en dan voel ik me ook schuldig dat ik wegga. Van, ja, dan moet ik de dieren opsluiten en dan... Nee, dan bijna schuldgevoel. Maar toch is dit een volslaande baan. Ik heb een volledige baan, ja. Ja. En ook dat voel ik mij soms... als ik klaar ben met werk, ik blijf ook nooit hangen. Ik ga meteen naar huis, dieren. Ja, ook dan voel ik me af en toe schuldig. Wat dus? Ja. Ik ben, dat noemen ze keurig netjes, verpleegkundig centralist op de meldkamer voor ambulancezorg hier in Drachten. Wij maken hele heftige dingen mee. En als je dan dit als tegenhanger hebt, is het heel mooi. En vanwege die baan wist je er kom? Ja, vanwege Want dan komt je net waar, dat jij nee, ik ben ras echt de Brabantse. Daar ben ik ook heel trots op. Wij moesten verhuizen vanwege het samengaan van de meldkamers van Tiel en Nijmegen. En daar heeft ze toen we? Ja, nou, mijn moeder heeft heel lang bij mij ingewoond. En tot 2 jaar geleden, toen is ze gestorven. En, dus ik woon hier nu alleen. Heeft nooit een relatie gewoon of zo? Ja, ik heb een poos vriend gehad in Engeland. Op lange afstand, maar nee, niet meer nu. Nee, ik denk ook niet dat er veel mannen zijn die dit hierin... Ja, je moet dan toch die passie voor de honden ook hebben. Maar ik geloof niet dat ik mijn honden daarvoor op zou geven. Nee, nee, ik denk dat jij er voor honden kiest dan voor jezelf. Ja, sorry, ja. Ja, die gaan echt voor. Good boy, yeah, good boy. Come on. Woo!